Zond 2011 is de politie dwaande drugsoorlijst in wat eerst Friesland in te gaan. Een soort inzet van mensen en yield, maar de campagne bloot maar trok in. Nou ja, goed, dat zit in een breder programma. Hè? Gemeente, verslavingszorg, squalen, elke dochter zijn bijdrage in. En als het uiteindelijk net werkt, ja, dan is de politie ervoor om repressief op te treden. En dat doen we dus van tijd tot tijd. En ja, dat levert dan uiteindelijk een aantal verdachten op. Likos de 8 nieuwe aanhoudings van de aanroende tijd. 3 verdachten ben al eerder de fout in. Het politiewerk houdt net op. Uit het ene vloeit het oren voort. Hè? Je bent aan het rechercheren en ja, dan komt er ook wel wat oors. En we gaan op basis van informatie van de ene plek naar het oren. Maar hoe lang kun je het volhouden? Maar ja, een team van 6 rechercheurs en misschien wel 10 man daar rond te werken. Maar dat op een gegeven moment misschien ook ophouden? Of? Ja, dat is eindig. Ik bedoel, wij gaan wel terug om ze nog aan wat te prikken, hè, zodat we dat nou ook doen. Maar het is net zo dat wij een continu team op voeten hebben om zo specifiek eruit te zien. Nee. Het is wel zo dat we alle dagen dit soort zaken moeten meenemen. De informatie ik altijd op Gary. Maar het is net zo dat ik mij continu met 6 man om dit probleem werk. De meeste jongeren die we hier treffen willen net voor de camera over drugs praten. Maar haast els niet een keer wel gebroekers. Ja, ik ken genoeg. GHB, ecstasy, blauwe. Dat weet ik niet. Ik weet net wat ze broeken, ik weet dat ze broeken. Maar verder weet ik net hoe en wat. Nee. Maar dat vindt ze net slim of zo? Nee, maar ze zelf weten. Waarom zullen ze dat doen? Verveling, lekker vinden, stoer man. Je soort het wat voor jongeren in de regio? Ik zou het verder net weten. Soort te beleven on jeugdhonken en dat soort dingen? Nou ja, daar is je eigenlijk niks, want de politie die komt overal en ergens, die stuurt dus overal voor, dus een matten wel. En daar komt het van of zo? Ja. Dat je dan vervelen en andere dingen ziet je? Gewoon politie daar. Teamchef Hilkema vindt dat we drugsgebruik en het dealen, als het net de bot uit de hoorn rent, accepteren moeten. Ja, ik weet net dat mensen in de veronderstelling zijn dat we dit probleem hier in Noordoosten oplossen kunnen. Dat kunnen we landelijk net oplossen, dat kunnen we op wereldniveau net oplossen, dus hier ik net. Dus we hebben er gewoon maar te dealen en ik hoop hier dat we het namelijk ook beheersbaar houden en dat ik Arleur en daar heel goed bewust van ben dat die daar een verantwoordelijkheid in nemen moeten.